er zijn twee akoestische belangrijke thema's die spelen. Het eerste is dat je tussen de verschillende ruimten niks hoort. Als de ene muziek aan het maken is aan de ene studio en de ander aan het drummen in de andere studio, mogen ze elkaar niet horen. Dat is de ruimte-isolatie. En het tweede is de galm, de echo, de klank van de zaal. Dat zijn twee verschillende dingen. Als je het hebt over het eerste, dan moet je zorgen dat je de ruimtes zo maakt dat ze goed geïsoleerd zijn. Wij noemen dat een doos-in-doos constructie. Dat betekent dat je elke studio als het ware nog een sigarenkistje binnenbouwt. Dat is los met geïsoleerde veren en daardoor heb je twee losse doosjes. En als de een trompet speelt en de ander aan het drummen is in het KC, dan horen ze elkaar niet. Nou, als je aan het uitvoeren bent, dan moet die zaal goed klinken. Nou, daarvoor is het belangrijk dat het geluid op een goede manier weerkaatst. Dus de vorm van de zaal is daarin heel belangrijk. En je hebt zalen met heel veel verschillende vormen. Nou, daar spelen hele belangrijke dingen. Eén ding is dat we natuurlijk een natuurkundige principe spelen. Het geluid is een golf die weerkaatst. En die komt op verschillende manieren bij je oren en dan krijg je een mooi klankbeeld. Dat is bij veel zalen is dat eigenlijk de crux van de zaal. Daar doe je het ook voor, want ja, je wil dat het goed klinkt. Het heeft geen zin om een zaal te maken die slecht klinkt. Nu, we hebben daar professor Kahle voor. Kahle is een van de bekendste akoestici in de wereld. Die al heel veel concertzalen gemaakt heeft. En die helpt ons daarbij om die akoestiek goed te krijgen. En dat is een samenspel waarbij je als architect samen met de akoesticus de vorm maakt. Het is niet zo dat wij de vorm bepalen. Eigenlijk is het zo dat wij de grote vorm bepalen, maar dat hij als het ware die vorm modelleert, zodat die perfect reflecteert. I think the multifunctionality of the Spuiforum is clearly a challenge for us acousticians. Superposing an opera house or dance hall, a concert hall, and in between a conservatorium of music is really not making the life for the acoustician easy. On the other hand, I think it is such a great opportunity for the city. There's many architects and there's many cities that have thought about that one. It is the first time that it really is going to be built like that, to actually house it in the same building. If there is a performance room where you do your exams, you can't take any background noise. The moment a guitarist is doing his final exams, the drummer next door better not be heard. They may be good friends for a coffee, but they're clearly not good friends when that interaction is concerned. So we know what it means. In a music school we have 15 rooms that need to be able to be used at the same time without disturbing each other. You really have to decide and think about, where do I want to hear, where do I actually need the sound to create unity, to create life, and where do I need to have separation? Here it's very clear. I clearly need separation between the concert hall and the dance hall, but somewhere in the middle, the atrium is very clearly a room where you want to have communal feeling, where you want to hear different activities without, of course, being overly loud. So we're dealing with acoustics there as well. You should be able to speak to each other. We hebben een grote koepelzaal boven met een koepel. Dan zeggen van mensen, oei, een koepel, dat zal toch wel galmen, hè? Dat kan niet goed gaan. Maar het interessante is dat hij heeft gezegd, van, nou, als je aan die koepel kleine driehoekige elementen bouwt, een soort frietzakken zou je het bijna kunnen noemen, die in verschillende richtingen gevouwen zijn, dan wordt dat geluid op allerlei manieren weerkaatst. En hij heeft dat in zijn computer geladen. We hebben dat eerst uitgetekend en heeft hij in zijn computer een model gemaakt. En dan zie je met computermodellen precies hoe dat gaat klinken. En dan zie je dat het eigenlijk heel erg goed werkt. Dus zo kun je in samenspel met die akoestische ingenieur kun je eigenlijk uiteindelijk komen tot een vorm die heel goed klinkt. But we very quickly started to talk to Willem Jan, who said, what do you want? And we asked, what do you want? How do we continue developing the architecture? So we first studied one simple solution, is to actually put side balconies on this dome shape. The same as in the concertgebouw, in the classic shoebox halls, like Stavanger, the hall in Norway we built, or the KKL in Lucerne that has 4 balconies and creates very efficient reflections back to all audience members. We tried that one here, it works beautifully. Even Willem Jan actually quite liked it. We then tried the second one, is what you see more or less here, where you can think it's just an architectural decoration of the dome shape. But what you actually see is all acoustic reflectors. The inclined panels allow us to throw sound back to the audience. So each one of these panels actually creates a beneficial acoustic reflections. I think the other thing you see here is the big object hanging
above the audience. Once again, this is not just an architectural, beautiful decoration element. It's both a technical platform. Most of the orchestra lighting will be integrated in there. But the underside is the most important acoustic reflectors for the musician. This element will ensure that every musician can actually hear his fellow musicians and communicate and therefore play for the audience. Heel interessant als je met die mensen naar een zaal gaat. Dan zeggen ze van, kijk, zie je daar dat engeltje, daar komt de klarinet vandaan. Dan zie je daar dat bloemetje, daar komt de hobo vandaan. Zeg maar, wat bedoel je? Nou, kijk, dat weerkaatst dan zo en dan hoor je hem daar. Dus die kunnen heel precies, uit hun ervaring, maar ook uit hun kennis als natuurkundige en als muzikus, kunnen ze horen hoe het geluid verstrooid wordt door de zaal en hoe die vorm van die zaal bepalend is. En dan zeggen ze bijvoorbeeld, nou, ik zou daar een beetje gordijn hangen, daar moet je wat meer een paneel hebben. Daar misschien nog een wat ornament, wat het geluid goed verstrooit. En op die manier praat je met elkaar en maak je het ontwerp steeds verder. I've been happy to be involved in some very high-profile projects in my life. And now the recent project was in Stavanger, the west coast of Norway, a very beautiful concert hall on the fjord with an orchestra that's very happy. And the same thing we want to do here for the residency orchestra and generally for the Spuiforum, to create a new icon for the city of The Hague, very high profile concert halls, and the same for the dance theatre, to actually just be one step up or more than one step up to be at least as good as the recent projects we've done.